Dit is het Kidsweekjournaal van donderdag 3 december. Een bizarre autocrash en fietsen voor kerstlichtjes. Maar we beginnen met de nare gevolgen van een brand. En let goed op, want na de mop van de dag hebben we nog 3 quizvragen over dit journaal. Vorige week brandde een grote loods af in Amsterdam-Noord. Heel veel mensen hadden daar spullen opgeslagen. Die zijn nu allemaal afgebrand. Vonk tijdens werkzaamheden aan de lift zou de oorzaak zijn van de enorme brand van afgelopen donderdag. Binnen korte tijd stond het hele pand in lichterlaaien. Honderden mensen zijn hun opgeslagen spullen kwijt, waaronder Muriel Weidogen. Foto's, speelgoed, knuffelbeesten, schoolspullen, echt papieren, persoonlijke papieren van vroeger die je niet altijd bij de hand hoeft te hebben, maar die je toch niet kwijt wil uiteraard. En voor mij dus eigenlijk heel persoonlijk heeft dat me geraakt. De eigenaar van de stomerij in de Verenigde Staten kan zijn eigen ongeluk bijna niet geloven. In 3 jaar tijd is er 3 keer een auto dwars door de muren van zijn zaak naar binnen gereden. Ongelooflijk! Al 3 keer knalde er een auto deze stomerij binnen. De eigenaar snapt er niets meer van en kan maar niet begrijpen hoe dit 3 keer kon gebeuren. De vrouw die deze auto bestuurde had per ongeluk haar voet van de rem gehaald. De schade is groot, bijna 7000 euro. En dan nu kort nieuws. Zoek jij wel eens op het internet en waar zoek je dan op? De lijst met populairste zoekwoorden van 2009 is deze week bekend geworden. Nederlanders zoeken het meest op de woorden YouTube, online, marktplaats en hives. Het onderzoek is gedaan door Google. Een slang in Faygate in Groot-Brittannië had zo'n erge honger dat hij zijn eigen staart gebeten heeft. Langzaam verdween het lichaam van de slang in de eigen bek. Gelukkig kwam de eigenaar van de slang snel helpen om de slang uit deze gekke situatie te redden. Net op tijd, want het glibberige dier had zichzelf nog niet helemaal opgegeten. De zeehondencrash in Pieterburen wordt overspoeld door jonge zieke zeehonden. Op dit moment zitten er maar liefst 110 zeehonden in de opvang. Normaal gesproken zitten rond deze tijd van het jaar maar 50 zeehondjes in de crash. Wat de oorzaak van de grote hoeveelheid zeehondjes is, is niet bekend. In Kopenhagen staat een gigantische kerstboom op het plein voor het stadhuis. Die staat er elk jaar, maar dit jaar moeten de Denen erg hard werken voor de kerstlichtjes. Dit is hem dan, de prachtige grote kerstboom. De kerstboom lijkt normaal, maar dat is deze niet. De lichtjes gaan namelijk alleen maar aan als er heel hard gefietst wordt. De Denen moeten dus zich in het zweet trappen om een gezellig sfeertje te laten ontstaan. Als niemand fietst, doet de kerstboom het ook niet. Met deze stunt wil de stad het fietsen populairder maken. En dan nu de vraag van de dag. De vraag van gisteren ging over de beroemde Disney-film met een vriendschap tussen een aap en een mens. De naam van deze film is Jungle Book. De vraag van vandaag gaat over Denemarken. Weet jij wat de hoofdstad is van dit land? Morgen hoor je het antwoord en hebben we weer een nieuwe vraag voor je. Tijd voor het weer. Vandaag is het behoorlijk bewolkt en er valt regelmatig een buitje. Het is ongeveer 9 graden. Morgen is het iets frisser en het wordt tussen de 5 en 8 graden met nog steeds veel bewolking en af en toe een bui. Dit was het voor vandaag. Heb jij goed opgelet tijdens dit journaal? Beantwoord dan na de mop van de dag 3 quizvragen. Morgen zijn we er weer. Tot dan! Ik ben Jerine en ik ben 10 jaar. En ik heb een mop. Een egeltje loopt door de woestijn. Hij zoekt zijn moeder. Dan loopt hij tegen een cactus aan. Hij zegt blij, ja, ik heb haar gevonden.